Abbegeer van de morgen om 11:00. Op de plaats van Hazenberg binnen ze kleer voor een nieuwe start. Ja, weer een prachtige dag. De zinnenkant op en nou ja, juist voor de vlaggetjes en alles hangt hier en de wind komt, dus we kunnen wel los. In deze aanhanger zitten zo'n 9.000 in. Een getal dat nou nog skril afstekt, in de goed 60.000, die er jeder roen. Voor de gezinssituatie weer het wat regen, maar we hebben 3 oppakt en we zijn van beginnen bijvoorbeeld. Dus de hakkenskin en het hele protocol van het NVA volgen en dan terug. En dan hebben we ze 4, dan kunnen we naar je hen ontvangen. We zijn altijd aan de gang, dus we gaan mooi in die flow maaien. Ja, we kunnen even jelle hoe lang sliepen maar. En uit de hinder weer binnen is het ook weer tijd om te denken aan de aaien, want daar draait het al een keer om. Nou, we trekken we binnen een jantje weken, dus met 3 weken dan beginnen ze te lezen, 2 weken. Dus begin april hebben wij weer volop aan. Het is gewoon weer een nieuwe start. En het is zoveel tot ik en we ben hartstikke blij daaraan.